Ja, van harte welkom bij een nieuwe vloggen met Marokko. Vanmiddag ga ik naar Santa Paus het Heidenbos. Meer daarover na deze mooie intro. Vloggen met Marco. Maak de leukste vlogs. Voor jong en oud. Kijk op Vloggen met Marco. Teent NL. Vloggen met... Ja, van harte welkom terug bij Vloggen met Marco. Momenteel ben ik dus aangekomen bij Santa Paus het Heidenbos. We gaan hier vanmiddag kijken wat hier zoal is te doen in de zomer. Dus blijf vooral kijken. Ja, en dan gaan we nu kijken naar het vernieuwde Grand Café Centraal. Ja, dit is nog steeds vloggen met Marco. Over je heen gooien. Oh, je bent klaar? Oh nee, nee, je bent nog niet klaar. Ja, daarachter is ook nog één.
Kijk eens hoe mooi, de Zingaro Dome. Ah, daarachter heb je nog schildpadden. Vroeger waren hier ook vleermuizen, maar ik zie ze niet. Tenminste, vandaag niet. Hoi. Hoi. Ja, dit was hem dan. Vanuit de Zingaro Dome. We gaan verder kijken op het park. Nou, en wie zin heeft, kan ook een potje zaken. Nou, is dit nog niet een gezellig park, mensen? Zo. Armband ingeleverd. Tijd om naar huis te gaan. Nou, dames en heren, dit was hem dan. Vloggen met Marco vanuit Center Parcs het Heiderbos. Ik hoop dat jullie daarvan hebben genoten. Ik in ieder geval wel. Doeg!